wat Stijn gevonden heeft. Hier, een Oh, schaapje. hier, geef maar. Nou, dat denk ik niet. Oh nee, dat ook niet. Zo, zit er al wel lekker zand in je luier? Viezerd. Ga je zelf lopen? Nee. Nee. Zo. Ja, die steentjes. Zo, ga je zelf staan? Oh! Gaat het? Nou, het viel mee, hè? Gelukkig maar. Kijk, daar gaat hij hoor. Ja, dat is mooi voor hem. Nu gaat hij echt kruipen erin. Ja, echt het kruipen. Het is echt sinds woensdag of zo. Nee. Nou, dat is vies, hè, Stijn? Het komt onder zijn pijpen vandaan. 1, 2. Hè? Hoppla. Nog een keertje. Met je voetjes in staan. 1, 2. Hoppla. Hij heeft een mooi meisjespet op.